Groep Securex levert diensten aan bedrijven van sociaal secretariaat, loonberekening, externe dienst voor preventie, kinderbijslagfonds, medische controles, allerhande diensten aan bedrijven om het HR-beleid en aanverwante services te vereenvoudigen voor die bedrijven. Dus wat NRB voor Securex gedaan is, is eigenlijk de ganse ICT-omgeving gemigreerd van Securex naar NRB. Dus AS400, mainframe en ook de gedistribueerde systemen. Alle business units van Securex werken op de infrastructuur die in het datacenter staat. En al onze klanten uiteraard ook. Securex est un grand acteur du marché HR ici en Belgique et c'était en fait pour nous un challenge majeur de gagner ce gros contrat chez Securex. Dat was belangrijk voor hen, maar we hebben ook eigenlijk standaard operationele taken overgenomen van Securex, zoals disaster recovery, network security. Dus we zijn uiteindelijk een one-stop shop geworden voor Securex en natuurlijk ook die aanverwante diensten. De belangrijkste uitdaging was enerzijds om die impact te beperken, dus onze groeperingen van onze service en infrastructuur zo goed mogelijk te doen. En daarnaast was er uiteraard ook de harde deadline vanwege de afbraak van het gebouw en het bestaande datacenter. Dus we zijn in september begonnen met de eerste groep servers te verhuizen en 16 december zijn de laatste verhuisd. Dus het was op een zeer korte termijn dat we alle servers en alle infrastructuur hebben overgebracht naar de NRB datacenter. NRB a développé en fait une méthodologie tout à fait spécifique pour réussir ces migrations dans un laps de temps très court. Dans le cas ici de Securex, nous avons mis en œuvre des technologies tout à fait innovantes de réplication de données avec un serveur chez eux et un serveur chez nous. Anderzijds was het ook zo, hun bestaande omgeving moest blijven draaien, moest productie blijven draaien. Dat betekent dat de migratie eigenlijk vooral tijdens het weekend moest gebeuren. Dus we hebben eigenlijk van onze medewerkers en ook van de medewerkers van Securex veel flexibiliteit gevraagd. Aangezien we de servers die bij elkaar hoorden, die samen een bepaalde groep applicatieservices tegelijk verhuisden, was er maar één keer impact per business unit. En dat was eigenlijk wel de belangrijkste betrachting om die impact te beperken, zowel voor onze gebruikers als voor onze klanten. De samenwerking met Securex was eigenlijk heel positief. Ik heb dat ons heel positief ervaren. Er zijn een ganse groep van heel ervaren ICT-mensen en dat maakt natuurlijk de migratie die we hebben gehad natuurlijk iets makkelijker.